Sean Koppel staat voor ons. Dit is de prins en de koningin van de Kidszuilen. En we zijn heel benieuwd wie hem dat gezet. Ik ben Hans Koenen, Hans de tweede van de Kidszuilen dit jaar. 41 jaar, woonachtig op Hoefvonderen. Een paar jaar geleden adjudant geweest van Danny de Eerste. Dat is normaal ook mijn adjudant, dus kostte vanavond helaas niet bij zijn. En ook bij de Kidszuilen blijven plekken. Beer smaakte goed. En was heel gezellig, dus... En nu een feestje als voorop. Ja. Prachtig. En wie bent hij? Ik ben Romy Deurenberg, ik ben 23 jaar, woon op de Kapel en dit jaar de koningin van de Kidszuilen. Heel bijzonder, of niet? Ja, zeker weten. Om dat met te mogen maken. En kost je elkaar al van tevoren? Nee, we kosten elkaar niet van tevoren. Nee. Dus dat was een verrassing. Dat was zeker een verrassing, ja. En Het klinkt goed, het klinkt goed. Zeker. zin voor allen. Ja. Dat is schoon te zien. En je mag een heel schoon seizoen dan samen metmaken. Met de jeugdprins natuurlijk. En al die Kidszuilen en Kidsuilkes. Ja, dat klopt. Ja, dat is een schoon groot gezelschap, dus Eén familie, jongerij. eigen Kidszuilenfamilie, ja. Ja, fantastisch. Doe dus dat niet alleen. Wim zijn in adjudanten. Ik heb er normaal 5, ik heb er vandaag 2 metgenomen. Dat is mijn kameraad Jannie. Mijn andere kameraad Joy. Dan heb je nog mijn broertje Bart. Aardprins Danny de Eerste ook nog erbij. En Aardprins Brian de Eerste. Kijk, doe heb ze heel veel ervaring bieden. En 5 man, die kunnen die een cape wel dragen. Die lukt dat wel. Die lukt dat wel. Of die blijer hè? Zo zeggen ze dat ook wel eens, of niet? Ja, dat klopt. Heb ze daar al ervaring mee? Ja, maar ik ben er niet zo goed in. Nee? Vertel. Ja, lopen. Nee. De zangeren lopen. Ja. De zangerakte, hele goede kwaliteiten. Ja, dat weet ik niet. Misschien wel. En wat bussen van de prins? Ja, een goede vriend. Ja, is toch wel zo goed gekomen, ja. Prachtig, nou heel schoon. En daar hebben we de andere adjudant, zeg maar. Ja, nou. En Wim is dit. Joy, En du bent dus ook een goede vriend van hem. ook een goede vriend van. Al jaren? Ja, al jaren. Jij ze dat halen, de vastelavond? Ja, zeker. Ja. Is altijd spannend, hè? Ja. Ja. Vastelavond, stroomt door de aderen. Ja. Vroeger adjudant geweest van de jeugdprins bij de Hoofdgangers. En altijd eigenlijk als vastelavond gevierd. Een paar jaar tussendoor gaan skiën, maar dat waren toch net niet. En toen, wie Danny mij toen vroeg om adjudant te worden, ja, toen bij de Kidszuilen blijven plekken. Dus, En nu fantastisch, 10 eigen jaar. Prachtig. En dicht dan, was natuurlijk een verrassing wie ze gevraagd werden. Ja, zeker. Voor mij wordt het een verrassing, ja. Wim heb ze bij dicht staan. Ik heb er normaal 3 bij mij, maar 2 kosten er ook niet bij zijn vanavond. En neven mij staat mijn niks Nadine Lotta. Dan heb ik nog een beste vriendin Whitley Vlekken en mijn zusje Indy Mook. Ja, dat is ook bijzonder, hè, om dat met z'n veren met te mogen maken. Om dan de Roemeense vastelavond voor te gaan. Ja, heel chic. Echt super chic, ja. En dich, wie vindt ze het? Ja, zeker fantastisch. En hartstikke trots op iets die zo weer staat. Ja, dat geloof ik, ja, maar dit is wel echt magnifiek, hè? Ja, prachtig. Echt. Heel schoon. Een schoon kleed, een schoon kroon en natuurlijk. En ik zie al heel veel speltjes, dus ze hebben al heel veel bezoek gehad. Ik heb inderdaad al heel goed opgespeeld, ja. Ik zie het, ja, fantastisch. Nou, tot slot mensen wens ik u een hele schone vastelavond. Maar we gaan natuurlijk sluiten met een gesprek. En we beginnen met de koningin. Met deze dag geen zorgen, met deze dag geen zorgen, met deze dag. geen zorgen! En dan de prins. Mijn spreuk is, deze tijd niks te gek. Deze tijd niks te gek. Deze tijd... Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Oonktime Roermond.